Ja, ik doe de briefing voor de WK-deelnemers. Er zijn 12 duikplaatsen al bekendgemaakt als mogelijk geselecteerde duikplaatsen. En daarvan worden er 4 uiteindelijk gekozen als wedstrijdlocatie. Afhankelijk van de omstandigheden als de wind en dergelijke zijn er 12 om de Grevelingen en de Oosterschelde heen geselecteerd. En op de woensdag of donderdag voor het WK wordt er uiteindelijk bekendgemaakt welke 4 het worden. Dat betekent dat voor alle 12 de duiklocaties er ook een briefing voor bereikt moet worden in het Engels. Nou is dat op zich niet zo'n probleem, omdat de meeste duiklocaties zijn natuurlijk bekende plaatsen. Maar je wil het dan toch even met het meest up-to-date informatie doen. Dus willen we toch alle 12 de duiklocaties nog even helemaal recent gedoken hebben. Gelukkig heb ik een aantal mensen die me helpen, dus we hebben het een beetje opgedeeld. En wordt er deze week en afgelopen week nog veel op alle 12 de locaties gedoken. Zodat we specifiek recente waarnemingen en dergelijke nog in kunnen voegen in de briefing. De briefing wordt donderdagavond gegeven na de technical meeting. Daarin krijgen ze alle specifieke informaties over de regels en hoe het allemaal gaat. En vervolgens hebben we het zo georganiseerd, want alle deelnemers hebben al informatie gehad over de 12 duiklocaties. Hebben ze al vooraf gehad, ook op papier, dat ze een beetje, mochten ze zich willen voorbereiden, dat ze al wisten waar het was. Dus sommigen zullen zeggen, ik weet genoeg. Ik kan me voorstellen dat het Nederlands en het Belgische team geen tijd hoeven te besteden aan de briefing. Omdat alle locaties natuurlijk thuislocaties zijn. Hebben we 4 hoeken gecreëerd. 4 tafels eigenlijk, waar 4 specialisten staan van deze duikplaatsen. En waar mensen dan hun vragen kwijt kunnen over de duikplaats. En tevens hebben we daar dan de onderwaterkaartjes van het gebied. En kunnen ze een A4'tje ophalen waar alle... alle informatie van die duikplaats nog op staat. Dus ook als ze geen zin hebben om het verhaal te luisteren, kunnen ze daar gewoon een A4'tje meenemen en het op een gemakje doorlezen. Ik denk niet dat de briefing heel anders is dan voor Nederlanders of Belgen. Alleen je gaat wat specifieker, je kijkt wat meer naar fotograaftechnische dingen. Zoals we hebben het een beetje opgedeeld in welk onderwaterleven is er. Nou, dat hebben we een beetje opgedeeld in macroleven. Wat kun je op die duikplaats bijvoorbeeld aan macroleven vinden? Zijn er objecten onder water die je eventueel voor groothoek, voor wide angle kunt gebruiken? Normaal zou ik wel zeggen, er kunnen fuiken onder water staan in een gewone briefing. En nu zeg ik, nou, er zijn eventueel fuiken waar je iets met groothoek zou kunnen doen. Welk macroleven hoef je hier niet te zoeken bijvoorbeeld? En waar moet je het ongeveer zoeken? En daarbij een stukje bodemsamenstelling. En dan ook een beetje in het profiel. Dus hè, is de bodem van... Heb je een stevige ondergrond? Heb je oesters en rotsen? Dus minder kans dat je stof creëert. Of heb je een hele zachte zandbodem? Ja, dan hoef je als fotograaf, weet je dat je echt heel goed uitgetrimd moet zijn. Omdat je anders geen foto's hoeft te maken. Dus je kijkt naar wat specifiekere dingen.